Zo'n 54 speciale skippen binnen dit weekend richting Dokkum kwam voor het maritieme staatsfeest de Admiraliteitsdagen. Ze gaan een speciale budgetting voor de stad. Deze week vaarden ze vanuit alle windstreken richting Dokkum en dat is logistiek net zomaar kleer. We zijn het hele jaar aan het voorbereiden. Daar op basis van maken wij een plattegrond. Samen met Adema in dit geval. Hebben we alles ingetekend. Zodat we van tevoren zeker wisten of het zou passen. En door de week vanaf maandag zijn de meeste binnengekomen. En sinds vandaag ligt het eigenlijk helemaal vol. Alle skippen die hier in de binnenstad liggen binnen uniek en elk had zijn eigen verhaal. Het mooie is, wij zijn hier met 4 skippen. Want haast koetsjes in Friesland, maar haast echt bijzondere skippen in Friesland. En morgen presenteren wij u als Fjouwerwerf, met deze blazer, met de Palinghaak, de Weelnjoggentje en de Ebelina als 4 bijzondere Friese skippen. Nadat Els goed de plak leidt, staat er een captains dinner kleer. Het is wel een leuk sfeertje, ja. Het is echt wel een scheepvaartsfeertje wat we wel kennen. Nou, daar kan Dokkum flink aan meedoen. Jullie zijn nu lekker aan het eten, maar wat staat er nog meer op de planning? Nou, we hebben vandaag de boot gebracht. En ik ga tussentijds naar huis, maar sommige mensen blijven. Maar ja, dan komen we van het weekend terug. En zowel de mensen kunnen de boten bezichtigen. En dan hopen we zelf ook een beetje van de gezelligheid van Dokkum mee te pikken. En met elkaar ook aan boord ook gewoon een gezellig weekend van maken. En wat vinden jullie nou het allermooiste onder de Admiraliteitsdagen? De sfeer. En de sfeer zit ik erbij, net alleen van de skippen, maar het hele programma, hoe het georganiseerd is. Het had wat relaxed en tegelijk is het feestelijk.